Voetballen in februari, dat blijft toch nog steeds het lastigst. Opnieuw gooide regen roet in het eten. De meeste wedstrijden werden afgelast. En in het uitzendgebied van TV11 werden alleen op het veld van Sint-Joost gevoetbald. Dus gingen we doorheen met de camera. En Sint-Joost kwam op achterstand in de wedstrijd. Voorzien het doelpunt. Het wordt gescoord door de spits van de gasten uit Urmondia. En dat is niet de minste ploeg. Die ploeg staat zomaar bovenaan in die 5e klasse waar Sint-Joost ook in speelt. Kevin Scholte is de doelpuntenmaker. De spits met nummer 9 heeft de 0-1 gescoord. En niet veel later, nog altijd in de openingsfase, de nieuwe kans en het bal gaat tegen de paal. En Sint-Joost is al heel snel onder druk in de wedstrijd tegen de koploper. Dat is ook wel logisch, want Sint-Joost is geen hoogvleger in die klasse. De ploeg heeft 4 keer gewonnen dit seizoen. En is dus een redelijke middenmotor. Maar het toch nog veel ploegen boven zich staan in de ranglijst. Wel kreeg Sint-Joost kansen in deze wedstrijd bij de 0-1 achterstand. Voorzien de voorzet. De keeper moet de bal wegboeksen. Keeper Nicky Kolen van Urmondia. Voorkomt dat het gevaarlijk weer. En dan kan de bal weer weggewerkt. En dan is het gelijk weer opletten, want Urmondia loert natuurlijk op de counter. Maar Sint-Joost hield de zaak vooralsnog achterin goed dicht. Maar kijk eens wie Urmondia dan doorjaagt. Met allemaal zitten ze druk op de toesploeg. En het is te zien dat deze ploeg voor het kampioenschap met een doen is dit seizoen. Kumper de bal over de rechterflank. Mooie actie dit. Metgeven en zoeken naar de spits. Maar dat staat hier niet. Bal in corner weer gewerkt. Alle hands aan dek bij de toesploeg. Kan Sint-Joost er een keer uitkomen? Dat kan misschien niet gebeuren over de zijkant. Daar staat Michael Schepers en daar maakt zich geen vrij, maar hij heeft dan een overtreding gemaakt. En zijn shot gaat dan over. Opnieuw de kans voor Sint-Joost. Welke voor de zijkant? Oeh, dat draait zomaar een ins achter. Leek een shot op goal vanaf de zijkant daar. En zo is af en toe Sint-Joost gevaarlijk. Maar Urmondia heeft het betere van het spel. Kijk eens aan een fraaie combinatie. En goed opgelet door keeper Job Wilms van Sint-Joost. Daar komen ze weer, dit keer 2 tegen 1. Dit moeten ze uitspelen en dat doen ze. Daar komt de kans aan en het doelpunt. Dat is 0-2 voor Urmondia. Slordigheidje door bal kwijt geraakt op het middenveld. En dan bleef er nog één verdediger van Sint-Joost achterin hangen. En daardoor kost Urmondia zomaar doorlopen naar de goal. En dan is keeper Job Willems voor de 2e keer verslagen. 0-2 de stand en Urmondia zit nog maar een keer aan. Daar komt de kans en dit keer de redding. Vrije redding van keeper Willems. En de verkump een 3e treffer. Ook in Sint-Joost, de paraplu's, ze waren heel nodig. En het veld was natuurlijk niet van biljartlaken kwaliteit. Om het maar eens zaag goed te drukken. In de tweede helft gaat Sint-Joost op zoek naar een aansluitingstreffer. Deze bal werd afgekeurd, want de speler leeft natuurlijk buitenspel. Dit is geen boetespel en dan moet dan de 3e treffer komen. 3 tegen 1. Oh, slecht goed gespeeld. Dat hij een doelpunt moeten zijn. En dat weten ze bij de gasten van Urmondia. Sint-Joost nog maar eens een keer. Het shot is vrij. De redding hoog. Het shot was van John Maas van Sint-Joost. Hij zo het keeper Nicky Kolen van Urmondia aan het werk. Daar komt dus een diepe bal. Mooi de zijkant gezocht. Mooi hakje. Daar is Ken Loete nog. Trekt naar binnen, maar daar staat geen speler vrij. Nu toch weer de vrije bal. Daar komt het shot en oh, op de paal. Shot van John Maas, de routinier in het team van Sint-Joost. Hij ziet zijn bal via de paal neergegaan. Zo zit het Sint-Joost niet echt met in deze fase. En ze dus wel degelijk uit de koploper moeilijk kunnen maken. Maar een doelpunt is er vooralsnog niet. En dus blijft die score 0-2 heel lang op het scorebord staan. Opnieuw slordig balverlies. En daar komen ze weer. Dit keer de kans weer. En is dit een overtreding? Het fluitsignaal en Randy Verhulst werden neergehaald door keeper Job Willems. Beweert de scheidsrechter althans. Moeilijk te zien vanuit deze hoek. En
zeker een keer waard om dat nog eens in de herhaling te gaan bekijken. Een gele kaart is er ook nog voor de keeper. En een doelpunt zou dit nooit zijn geworden, want de speler gaat natuurlijk richting de cornervlag en niet richting de goal. En de keeper raakt inderdaad de bal. De speler die struikelt. En dat wordt hem nog een keer duidelijk gemaakt door de grensrechter, de assistent-scheidsrechter van Sint-Joos. Ja, duidelijk gezien dat dit geen penalty was. Hij wordt wel gegeven. En dat is ontzettend zonde als deze bal erin gaat. Want dan is het 0-3. En dat is het ook, 0-3. De hat-trick wordt gescoord door Kevin Scholten van Normandia. En dan lijkt me deze wedstrijd gespeeld. Want Sint-Joos heeft wel kansen gehad om terug te komen in de wedstrijd. Maar 0-3 lijkt me geen achterstand ze niet meer goed kunnen maken. Wel nog even opletten door keeper Nicky Kolen. De bal stuit er bijna voorbij, maar ook deze keeper staat goed op te letten. En dan komt Normandia er weer doorheen. Afleggen. Komt er nog een goal? Jawel, het is 0-4. En nu lijkt Sint-Joos de hoop te hebben opgegeven na de penalty. Maar het is volgens haar geen penalty was. Scoort Kevin Scholten zijn vierde treffer van de dag. Wordt het dan nog erger? Voorzetje. Oh, mooi vrijgemaakt. Shot was van Vincent Borger. En dat gaat net neven. Vooralsnog is alleen Kevin Scholten de man die de doelpunten moet maken. Oh, dit is slordig. Dat staat er en die Verhulst. Maar maak het maar af. En ja, dat is goed hersteld van keeper Job Willems. Leidt balverlies, maar maakt zijn fout dan enigszins goed. Wel nog de corner natuurlijk voor Urmond. En dat is weer de kopbal en weer de treffer. Voor de tweede keer met de kop en voor de vierde keer deze wedstrijd scoort de spits van Urmondia, Kevin Scholten. Ja, zo komt ze wel bovenaan de topscorerslijst terecht natuurlijk. 5 doelpunten in één wedstrijd. En dat valt tegen voor de toesploeg van Sint-Joos. We hebben ons redelijk kunnen weren, denk ik. En ja goed, natuurlijk wedstrijd moeilijk wordt. 5-0, ja goed, is kloten, gaat geflatteerd denk ik. 2-3-0 had ook gemogen. Ik denk op een bepaalde fase dat we goed uit de rust komen. En de scheids geeft op een gegeven moment een penalty tegen, wat eigenlijk in mijn ogen geen wordt. Maar goed, ja, dat gebeurt, dat is al niet erg achteraf, kan ze daar makkelijk over lullen. Maar ja goed, dat bepaalde op een gegeven moment een beetje wel de sfeer bij ons in de ploeg. En daar krijg je een knak van. En ja goed, dan loopt Urmondia uit naar 0-4, 0-5. Ja, precies, dat was een beetje het bereikpunt, want juist na die tweede helft staat het 2-0 en ja, als je dan een goal maakt, dan is de spanning terug. Ja, dat ook. Ook in Urmondia stingen we met 2-0 achter. Dan komen we terug tot 2-1, maken ze 3-1. Dan maken we ook weer de 3-2. En ja, dat is ook dat zo'n ploeg toch spanning in de been kreeg. Dat hadden we gemeend die vandaag ook te kunnen doen. Maar ja goed, na de rust zeg ik al 10 minuten kwartier. Hebben we dat geprobeerd. Een bal op een paal nog. En dan vult het dan neer aan onze kant. Ja goed, en dan loopt Urmondia uit naar 0-5. Ja, ga de man even op boord. Ik denk dat je met deze ploeg ja, nog vertrouwen hebt voor de rest van het seizoen als ze zo blijft spelen. Dat denk ik ook. Er is zeker geen man overboord. En ja, goed, laten we optimistisch blijven en op naar de volgende week zondag.